Hallo, welkom in de reading waarin we boodschappen gaan doorgeven voor de vrouwelijke energieën. Je weet, zoals altijd, dat kan de vrouwelijke energie zelf zijn. Dat kan ook de vrouwelijke energie en een connectie zijn. En weet ook dat dat dingen zijn die evolueren. Naarmate dat je zelf een eenheid bent in een connectie, dan ga je merken dat misschien de ene keer wat meer vanuit de mannelijke energie opereert en de andere keer meer vanuit de vrouwelijke energie. En dat is allemaal zoals dat hoort te zijn. Ik vind het mooi om te zien hoe dat de vrouwelijke energie onmiddellijk weer de energie van de mannelijke energie spiegelt. Wat krijgen we? Overvloed omgekeerd. Crystals, crystals, crystals en ascension. Kijk, wat je nu als vrouwelijke energie voelt, maakt eigenlijk ook een groter onderdeel uit van de ascensie. We gaan nog dieper in de schaduw. We gaan nog dieper in onszelf. Nog dieper in wat we altijd gezien hebben als onze authentieke zelf. Als hoe dat het moet zijn. En die conditioneringen. En die aangeleerde patronen. We gaan daar nog dieper in. Waarom? Omdat uiteindelijk we van daaruit de dingen die we geleerd hebben, de wijsheid, die mogen we naar buiten brengen. Maar zolang dat jij in jouw kooi zit, ga je dat niet kunnen brengen. En dan ga je dus niet in staat zijn om die zelfstandigheid, die onafhankelijkheid van jezelf te gaan creëren. Want daarom ligt die ook omgekeerd. En kijk ook eens, als je deze nog niet gezien hebt, bij de mannelijke energie ligt die ook omgekeerd. Waarom? Omdat ook de mannelijke energie daar nog niet volledig in gegroeid is. Dus, zet de teleurstelling die je hebt in je connectie, de teleurstelling die je hebt in de wereld, de teleurstelling die je hebt in je business, in vriendschappen, op werkvlak, in relaties, waar dat ook maar is, de dingen die je vormgegeven hebt, die gebroken achter, nu achter gelaten zijn, die er nu nog, misschien nog zijn, je hebt ze nog niet in het containerpark gedaan, die mag je achterlaten. Die mag je zien als de lessen die geleerd zijn. Je hebt ze niet meer nodig, want anders zullen ze niet breken. Ik heb het trouwens zelfs met echte kristallen ook. Wanneer dat ze breken, is het een teken dat ze niet meer voor jou zijn. Dat je ze niet meer nodig hebt. Want mensen houden veel te lang vast aan de dingen. Dus daarom breken ook kristallen. Je hebt ze niet meer nodig. En ook al is de tribe, de mensen waar je kende als een veilige omgeving, zien ze jou niet meer staan. Ze zien je niet meer staan, maar ze bewijzen je wel een dienst. Want je past ook niet meer bij hen. Door bij hen te blijven zitten, dan zou je blijven zitten in die schaduw. Zou je blijven zitten in die conditioneringen. En dus zou je kunnen zeggen dat je eigenlijk ook als vrouwelijke energie, net zoals de mannelijke energie, maar dat hij het misschien ook meer op een fysieke manier ervaart, gaat de vrouwelijke energie ook veel meer angsten loslaten, maar veel meer op mentale, ik wou zeggen emotionele, ik zei mentale, dus veel meer op het mentale en het energetische. En weet dat de dingen die je ziet in jouw omgeving, zijnde de gebroken kristallen, dat uit die gebroken kristallen de zaadjes ontspruiten, ontstaan voor de nieuwe vruchten, de nieuwe bomen, de nieuwe dingen, projecten die je gaat neerzetten, maar die nog veel meer vruchten gaan dragen dan wat je nu met die huidige projecten of huidige werk of huidige vriendschappen had. Mineraal 2. Chariot ook omgekeerd. Dat was bij de mannelijke energie ook. Oh, die nog. Die had ik niet gezien. Voilà. Judgment omgekeerd, wereld ook omgekeerd, zoals bij de mannelijke energie. Dus de eenheid tussen de mannelijke en de vrouwelijke energie, die komen veel dichter. Die komen meer en meer dichter. Dus dat is eigenlijk iets waar je niet onderuit kan. Dat is zo voorbestemd. En dan heb ik ten eerste instantie gewoon in jezelf, over jezelf. En dan in tweede instantie in de connectie. Een nieuw begin in het fysieke. Een nieuwe wereld met oneindige mogelijkheden. Dat is te veel.
Wacht even zien wat er hier nog onderin zit. Nog één. Dat is net zoals bij de manneke die hier. Nog één. Maar nu kreeg ik geen telefoon. En de stikstof woont wel ook omgekeerd. Dus ook hier weer hetzelfde. Het is belangrijk dat je als vrouwelijke energie eerst focust op jezelf. Die eenheid die je zelf creëert. Zodanig dat zo binnen zo buiten wordt. Dat je in staat bent om die onafhankelijke persoon te worden. Die eenheid in jezelf, maar tegelijkertijd ook die individualiteit in jezelf te belichamen. En dat te worden in je fysieke incarnatie nu. En dat je de blinddoek afdoet en kijkt naar wat er eigenlijk allemaal voor jou ligt. Naar de oneindige mogelijkheden en loskomt van de oude structuren. Dat is trouwens het grootste thema nu de komende 6 maanden, laten we zeggen. En dus wat zien we? Wanneer 2 zevens, die zijn er tegelijkertijd uitgevallen. De Seven of Wands en de Seven of Pentacles, maar die ligt omgekeerd. Dus ook hier, je hebt nog geen voldoende bewijs dat al die snelle energieën, dus je voelt dat er van allerlei dingen gaande zijn, maar je hebt nog geen bewijs in het fysieke van wat die dingen zijn die je aan het verschuiven zijn. Maar weet dat hoe dan ook, ook al zie je het nog niet, succes zit in de plannen. Dat is het plan. Succes is het plan. Dat waarbij dat eigenlijk die eenheid, die drie eenheid gaat komen, die een groter invloed heeft op de aarde, maar het vraagt van jou om jouw innerlijke licht te gaan eerst te volgen. Om die eigen vlam eerst te gaan volgen, zodanig dat je zo boven, zo beneden, zo binnen, zo buiten, die wetgeving, die wet, die universele wet, dat je dat veel meer leert toe te passen. Dat je veel meer vanuit die wet leert je leven vorm te geven en niet vanuit de oude matrix zoals je het kent vanuit controle en macht. Maar vanuit dus het licht dat je hier diep van binnen voelt in jezelf, niet omkijkt naar wat er allemaal gaande is in de wereld, maar kiest vanuit je diepste zelf, vanuit je hart, van wat dat jij wenst vorm te geven, wat dat jij wenst te ervaren. En dat gaat ook zo dan zich gaan manifesteren. En dat gaat veel sneller gebeuren als je jouw emoties en jouw gedachten eigenlijk op één lijn krijgt met wat je ziel en energie voelt. En dat brengt dan die eenheid, de Three of Cups. Dat brengt die eenheid in jezelf. Mannelijke energie, vrouwelijke energie en die eenheid in jezelf. En je ziet, dat wordt ook geleid en gestuurd van bovenaf. En ik weet, ik hoor dat er mensen zijn die zeggen van ja, dat is niet de betekenis van Three of Cups. Ja, dat weet ik. Maar dat is niet hetgeen wat ik hoor en niet wat ik zie. Dus ook daarin leer los te komen van dingen die jou gezegd worden. En trekt jou open. Trekt jezelf open. Dat is hetgeen wat deze kaart zegt. Ben je klaar om in een wereld te leven met oneindige mogelijkheden? Ben je klaar voor een nieuwe start? Waarin dat je jouw gedachten gaat zodanig gaan uitlijnen dat je een nieuwe start creëert voortdurend in het fysieke. Dat jij die diepste de diepste wensen dat je voelt, dat jij die kan gaan vormgeven vanuit je authentieke zijn, vanuit het licht dat je bent. Want dat is de enige manier om individueel succes voor jezelf te gaan creëren, te gaan manifesteren, gaan aan te trekken vanuit de enige ware, echte magneet dat je hebt, en dat is in je hart, je hartenergie. En laat het niet over aan anderen om het pad te kiezen dat je moet lopen, of dat je zou mogen inslaan. Dat is de les die je zeker als vrouwelijke energie te leren hebt. The land in between and time machine. Ja, kijk, dat is wat ik net gezegd heb. Laat het niet over aan anderen om te kiezen welk pad je gaat nemen, want uiteindelijk leidt alles naar jouw doel. Jij kiest op welke tijdslijn je nu gaat leven, wat dat je gaat ervaren. Kijk zeker ook naar de video dat ik gemaakt heb over de crisis, de zogenaamde crisis die ons gevoed wordt, om het zo te zeggen. Want daar ook heb jij een keuze. Daarin ligt ook jouw kracht. En als je het gevoel hebt dat je niet deze of deze weg mag kiezen, kijk achterom, dan gaat er nog zijn. Er zijn oneindig veel mogelijkheden. Doe het zoals dat jij het voelt. Doe het zoals dat het universum aan jou toont. Maar ook daarin, wees heel bedacht met de synchroniciteiten.
En laat je niet leiden door je wishful thinking. Want dat is ook weer het lastigste aan synchroniciteiten. Dat wanneer dat jij echt iets heel hard wilt, dan ga je de red flags, de rode vlaggen niet zien. Maar ga je alleen de dingen zien die binnen in je referentiekader passen. Dus dat is het moeilijkste uiteindelijk. Dat is dat wat ik ook zeg. Iedereen denkt altijd, het gaat over het healen van emoties. Het gaat over het healen van je fysieke. Nee. Het gaat over de deconditionering van je mind. Het gaat over meester worden van je mind. En wat je daar denkt dat er allemaal dingen moeten gebeuren. Want zolang dat jij altijd maar vasthoudt aan het kader dat je hebt, dan ga je al die dingen die er buiten vallen, ga je nooit kunnen grepen. Ga je nooit kunnen manifesteren. Ga je nooit kunnen in je energieveld trekken. Want je laat het zelf niet toe. Je mind laat het niet toe. Dus bewust worden gaat over deconditioneren. Het gaat over jezelf aan de kant zetten en gewoon het laten tonen. Overgave, vertrouwen. Dat zijn super belangrijke dingen die keer weer op mijn pad komen. Die ik altijd maar dieper en dieper nog moet gaan belichamen. Omdat dat maar pas het pad is om het ook weer te kunnen doorgeven aan anderen. De draken voor de vrouwelijke energie zijn de luchtdraak. Die helpt jou om te reizen boven aardse bezigheden, aardse materiële dingen. En dus is belangrijk, en daarom is het ook een blauwe kleur. Daarom is het ook belangrijk om op een eerlijke, open manier te communiceren. Om jouw inspiratie om eigenlijk vanuit die verbinding met je tweede chakra, die creativiteit, om dat naar boven te laten komen. Dat is iets wat ik ook leer in mensen die in het spiritueel ondernemerstraject zitten. Hoe dat ze hun eigen energie en creativiteit en dus hun mannelijke en hun vrouwelijke energie kunnen samen laten werken. En dus als vrouwelijke energie is een van jouw taken om het leven voortdurend te zien vanuit hoger perspectief. Vanuit het grotere geheel, ongeacht wat dat de drama is, ongeacht de shit en erge dingen die gebeuren, koppelt die emoties daar los van en zie de les erin. Zie welke verhalen dat er verteld worden. En daar gaat ook de aquamarijnen draak van Neptunus je mee helpen. En zie, die heeft ook die sleutel. En de drietand. Want dat is de drietand van Neptunus natuurlijk, maar ook van de wijsheid. En dus die gaat je helpen, deze draak, om die verbinding met je diepste kern te maken. Wat die wijsheid vanuit allerlei verschillende incarnaties en levens geïntegreerd zitten. Want mogen nu geopend worden. Vandaar de sleutel. Want al die wijsheid is beschikbaar voor jou. Want het is aan jou om te investeren in jezelf. Het is aan jou om die keuze te maken om jezelf op de eerste plaats te zetten en om van daaruit je leven verder vorm te geven. En dan de laatste draak, die voor de vrouwelijke energie, bij de mannelijke energie was het maar één, is de waterdraak. En waarom ook die emoties? Waarom? De waterdraak ga je helpen om, wanneer dat er obstakels op je pad komen, om daar op een hele eenvoudige, moeiteloze manier rondheen te fietsen, als het ware. En is ook verbonden met het Christuslicht, wat dat eigenlijk ook hetgeen eenheidsbewustzijn is, dus dat diamantenbewustzijn. De waterdraak helpt je ook om veel meer in die flow te komen en om jouw spirituele gaven, dus helderhorendheid, helderziendheid, helderwetendheid, heldervoelendheid, om dat nog meer te gaan ontwikkelen en om van daaruit nog veel meer boodschappen te ontvangen. Om ten dienste van jouw hoogste goed en iedereen die jou betrokken is te gebruiken. Welke vlammen gaan we nog krijgen? Oké, alleen deze. Ja. En dat is aartsengel Uriel met vrijheid. Dus deze week focus op vrijheid. Focus, stel jezelf de vraag. Op welke manier kan ik mezelf nog veel meer vrij voelen? Wat kan ik veranderen in mijn leven dat ik mij nu al vrij voel? Wat kan ik gaan veranderen zodanig dat ik me nu al gelukkig voel? Dat ik me nu al blij voel? Dat ik me nu al vervuld voel? Want het zit hem soms in iets heel kleins. En tot slot, liefde is de sleutel tot je succes. Ontgrendel je hart om te ontvangen. Inderdaad. We doen vaak dit, omdat we niet weten wat er gaat gebeuren, of dat het iets is dat we niet kennen.
Maar daarmee sluit je eigenlijk jezelf ook af om dingen te gaan ontvangen. Liefde te ontvangen, overvloed te ontvangen, kansen te ontvangen, wat dan ook. Laat menselijke ervaringen niet misleiden. Het leven is wat je kiest te ervaren, omarm je kracht. Als dat niet de samenvatting is van de boodschap en die vlog dat ik gemaakt heb rond de crisis, dan weet ik het ook niet meer. Maar dus, dit is heel belangrijk. Ik ga het nog een keer zeggen. Laat menselijke ervaringen je niet misleiden. Het leven is wat je kiest te ervaren, omarm je kracht. En met deze boodschap wens ik jullie een fantastische week. Tot in de volgende video. Daag!